En ik maak dus sinds ik ben Rutskop. Ik ga zelfs dit Celskip spelen van 421. Ik denk op dit moment Frieslands beste theatercelskip. En ze komen in de harmonie op 9 oktober. Mijn tragicomedie krijgt de Safvolle van den Om. En het is keurend door Ali Zielstra. En regisseert door Mara van Vlijmen. Mij Anne Raadsveld als Joeke. En Benno Veenstra als Frank. En zijn er mensen die geen Fries verstaan? Ja, vraag even aan de buurman voor een translation. Ja? Ga ik niet, ja, nee, dan doe je het blok hier. Dus dat 3 minuten, nu 6 minuten, doe maar. Nee, maar mag ik even de schrijver erbij halen? Ali Zielstra! Nou, dat is heel leuk. Ali en ik hebben, wat was het nou vorig jaar? 2 jaar geleden alweer, een kneppel vreed gespeeld in de rechtbank. Maar ik ga meteen ook weer over op het Nederlands, dus u kunt het toch verstaan. Want Ali en ik, Ali heeft een Friese moeder, Friese ouders eigenlijk. Praat wel Fries, maar heeft de grote woordenschat in het Nederlands, zei ze. En wij zijn gewend om in het Nederlands te praten. Ja. Dus laten we vooral even overgaan in het Nederlands. In de tragicomedie krijgt de Safvolle van den Om. Een tragicomedie over speakmemmen, winstorden en drukbrengen. Speakmemmen. Wat is speakmemmen? Ik hoor het de laatste tijd steeds vaker, maar kun je dat uitleggen aan ons? Ja, zeker. Spijtmoeders zijn, zoals de naam waarschijnlijk al doet vermoeden, moeders die zeggen dat ze spijt hebben van het ouderschap, van het moederschap. En ja, hoewel er eigenlijk steeds meer over geschreven wordt, sommige mensen misschien hebben recentelijk de documentaire gezien, die is net verschenen. Spijtmoeders heet die dus ook. Nou ja, hoewel er steeds meer eigenlijk over gesproken wordt, is het nog steeds een heel groot taboe. En daar gaat deze voorstelling over. Ja, en nou, jij hebt het geschreven, je hebt de kans gekregen om 421 om te schrijven. Zijn ze dan bij jou gekomen of heb je hun gebeld? Nee, zij zijn bij mij gekomen en ik ben actrice, we hebben dus ook samen gespeeld. Ja. En ik was ook eigenlijk best wel verbaasd dat ze bij mij kwamen, maar Josti van 421 die heeft me gevraagd, wil jij eens over dit onderwerp, of eigenlijk over het onderwerp opvoeden nadenken? En nou ja, dat heb ik gedaan en toen uiteindelijk heb ik het ineens geschreven. Ja, maar je komt dus uit voornamelijk bij spijtmoeders. Hoe doe je nou research naar zo'n onderwerp en hoe breng je dat zo goed mogelijk terug in een voorstelling? Het moet wel een voorstelling worden. Hoe schrijf je het op? Ja, wat ik heb gedaan, ik heb er heel veel over gelezen, maar ik heb er eigenlijk ook echt met iedereen over gepraat. Dus met mensen met wie ik in de taxi zat. Ik heb een oproepje geplaatst op internet. Zijn er mensen die met mij over het ouderschap willen praten of dingen die ze moeilijk vinden over het ouderschap? Ik heb het aan mijn eigen ouders gevraagd. Ik heb echt eigenlijk met iedereen gesproken en ik heb heel veel erover gelezen. Ja, en waar gaat het eigenlijk dan de voorstelling over? Want het lijkt me dat het script nu klaar is, of bijna klaar. Ja, nee, het klopt, het is klaar. Waar gaat het over? De voorstelling gaat over een broer en een zus, Joeke en Frank. En het is een week voor kerst als de voorstelling begint. En nou, de stress is enorm, want hun moeder is van plan om terug te komen uit Spanje met haar nieuwe vriend. En hun vader die, is daar tamelijk gestrest over. En Frank die is een voorstelling aan het maken met alle kleine kinderen uit het dorp voor kerst. Maar zijn ambities lagen nogal hoog en het is nogal een uit de kluiten gewassen project geworden. Dus hij zit gigantisch in de stress, want het decor is niet af. En zijn zus komt hem helpen. En dan, en dat is belangrijk, komen we in de nacht voor de première, waar zijn zus hem zal helpen met het decor. En zij is er net achtergekomen dat ze zwanger is voor de tweede keer. En ze kan eigenlijk niet langer ontkennen wat ze al heel lang weet. En dat is dat ze geen moeder wil zijn. En nou, dan gaan die tweede nacht in. En als je wil weten hoe het afloopt, dan moet je vooral komen kijken. Hey, Ali, als laatste even, hoe wil je nou dat het publiek straks de zaal uitloopt bij die voorstelling? Moeten ze een boodschap mee hebben gekregen? Moeten ze ergens over nadenken? Nou, nadenken heel graag. Ja. En ik denk wat ik vooral hoop is, waar ik achter gekomen ben in al mijn gesprekken, is dat ouderschap een thema is waar 100.000 waarheden over zijn. En dat is ook heel belangrijk en dat mag. Maar ik hoop dat we het publiek wat komt kijken met elkaar in gesprek gaat. En vooral ook dat we de taboes en de dingen die moeilijk zijn om te bespreken kunnen doorbreken en dat het een open gesprek wordt en we van elkaar mogen leren. Krijgt de Safvolle van den Om is te zien vanaf. De première is hier in de Harmonie, dat is heel leuk. Op 9 oktober is het een paar dagen lang te zien in de Harmonie. En wees er snel bij, want iedereen vindt op de voorstellingen, weet waarschijnlijk wel, zijn altijd als een raven uitverkocht. Ik geloof deze voorstelling niet anders. Ali, ik wens je heel veel succes met je nieuwe rol als schrijver. En ik zie jou zo meteen op het 9e bij de première. Ik ben heel benieuwd. U denk ik ook. Mag ik een applaus? Ali Zielstra!